Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hebt mij optreden zonder oren van Lucette van den Berg, Chris Murphy uit Amerika wij, gitarist Eddie Mulder en reiziger together met Rolling Home. Sun rises and wakes me up. Gratitude pours into my cup. Life is good, I think, as I start to shave. Love's gonna put me in an early grave. Now I love that woman and she loves me. No one finer as far as I can see. But if I gotta listen to her rant and rave, the girl's gonna put me in an early grave. Now she's cuter than a button, smarter than a whip. Got me wrapped around her finger, don't take no lip. Gets me to give after I already gave. The girl gonna put me in an early grave. I got a problem I can't control. She says move and I start to roll. I know I should quit her, but I just ain't that brave. The girl gonna put me in an early grave. Now my friends all love her, but they don't know. The wind is cold when it starts to blow. I'm just a canoe in a tidal wave. The girl gonna put me in an early grave. Now she's cuter than a button, smarter than a whip. Got me wrapped around her finger, don't take no lip. Gets me to give after I already gave. The girl gonna put me in an early grave. Than a button, smarter than a whip. Got me wrapped around her finger, don't take no lip. Gets me to give after I already gave. The girl gonna put me in an early grave. Now the doctor says I'm healthy, my heart is strong. I'll make 100 years if I live that long. But she's blasting her music, 1980s new wave. The girl gonna put me in an early grave. The girl gonna put me in an early grave. The girl gonna put me in an early grave. Fantastisch. Chris Murphy. Heerlijk om het programma mee te beginnen. Bewonderlijk verhaal met deze meneer. Hij werkt in L.A., komt eigenlijk van New York City. Het is een hele Italiaan, een hele Ier. Hij is weer on tour, staat vaak in de tuin bij feestjes van hele grote artiesten te spelen. Maar hij doet ze nou dan ook de Lietse zaal doen. Even, dat brengt hem onder oren ook in Friesland. Straks het peteer mij, deze meneer Murphy. Wij gaan terug, mijn optreden. En straks ook nog een interview met Lucette van den Berg.
fremde Liebe. Der Wind von Berg jagt mich in Armster rein. Was kann ich dir, mein lieber Oyster, geben? Ach, kurz vor meiner Schammes stille Schein. Ach, kurz vor meiner Schammes stille Schein. Schlaf, mein Lieber, schlaf schon, nein, schlaf, mein Lieber, sie kann die Pein, Liebe sein, sie kann die Pein, Liebe sein. Ich schling die Tränen von einer stille Liebe. Ich wär eingehielt in dem Gesang vom Wind, vom fremden Tränen ist ein Lied geblieben. Die Nacht ist eingeschlafen wie ein Kind. Die Nacht ist eingeschlafen wie
Azes praten we met haar. Lucette van den Berg, want ze had het net al in het druk met theatervoorstellingen. Maar ik met haar nieuwe cd. En dat brengt haar één keer, zit ik er maar even bij, hier in Ljout in Friesland op de planken en wel in de koepeltjerken. Maar het verhaal krijgt Azes dus bij Lucette van den Berg. Nou even live hier in de studio. Hoe live muziek sprutsen. Er komt de week van de Friese lente aan. Een onderdeel daarvan is het Phoenix Festival. Dat is volgens mij één keer eerder West. Titus? Klopt. Ja, ik moest even rekening nemen. Want het was ook de opvolger van het Freeze Festival. Dat klopt ook. Dat was een mooie stage voor jong Fries talent. Vooral op het popmat. Jim had er Phoenix van maken. Maar eerst even over de Friese lente. Wat hoort dat precies in? Nou, het bestaat ook al een tijdje. Alleen de afgelopen jaren is dat wat concreter geworden. Wij willen eigenlijk 1 keer per jaar de hele Friese popcultuur in het zonnetje zetten. En de diversiteit laten zien. Dat doen we met alle partijen samen. Friesland Pop is een onderdeel van. Popfabriek, platform, popcultuur, podia haken aan. En dan hebben we eigenlijk een week lang programma. Heel divers. Van een technoavond tot en met volgens mij een metalavond waar ook een soort workshops aan zitten. We doen een hip-hop debat. Dat organiseert Friesland Pop ook. We hebben een afsluitend Phoenix Festival. En zo zijn nog verschillende onderdelen. Phoenix, prachtige naam, mag ik zeggen. Ja, je voelt hem al, hè? Uit de as herrezen. Nou ja, zoiets. En dat was het gevoel dat ik wel een beetje achter toen ik ermee begonnen ben. Nee, Zo van ja, jammer dat dat Freeze Festival ter ziele gegaan is. Ja. Maar we moeten toch iets creëren voor de jonge talenten, of niet? Ja, nee, voor Friesland Pop was het een heel belangrijk festival. En op een gegeven moment konden we dat niet meer houden. Maar wij proberen gewoon het jong talent heel vroeg op te pakken. En voor ons was het Freeze Festival eigenlijk een soort eindmoment. Waar bands echt zo'n beetje, nou ja, waar wij ze eigenlijk loslaten. Maar een heel mooi platform. Maar bands die echt al ver aan het groeien zijn. Om ze daar te presenteren. Om te laten zien van zo divers goed is de Friese popcultuur eigenlijk. En dit speelt allemaal. Ja. Verschillende podia? Zeker. We hebben weer een podium, een plekje erbij gevonden. Dus we zitten in het café, de Arena Grote Zaal en nog in een ander lokaal. Zodat we eigenlijk 4 verschillende plekken in Neushoorn muziek gaan. Ja, precies. Even duidelijk te wijzen, het is al hier in Neushoorn, maar met verschillende podia intern. Ja, we trekken samen op met Neushoorn. Die zijn ook heel enthousiast over dit festival. Dus dat is een hele mooie samenwerking. Ja. Neem even de peer, want ik heb een moeilijk al hier. Want had je enig idee hoeveel je extra in totaal spelen zullen? Nou, ze staan er bijna allemaal Ja, op. ik ga ze gauw net op, maar Dus een hele volgens mij zijn soort. het een stuk of 20, 25. En we beginnen om 7:30 en het gaat tot 4 uur 's nachts door. En we laten een heel divers palet zien. Van singer-songwriters tot metal, tot hip-hop, tot pop, R&B en techno. Dus eigenlijk is het een festival met een heel breed programma. Wat eigenlijk alles laat zien wat in Friesland speelt eigenlijk. Wat dat lekker wijzen om keuzes te maken. Want er is Ja. een protte talent momenteel wel. Hè? Ja, we zijn ook heel blij mee hoor. Want als je ziet wat er staat, zijn bands die bijvoorbeeld al op Noorderslag dit jaar gespeeld hebben, zoals Ginge en de Cloud Servers. Of bands die dat voorbij zijn, de Cool Quest, landelijk bekend. Dus de Friese popscene staat er best wel goed voor. Want we zien ook aan de onderkant toch steeds wel weer hele mooie aanvullingen. We hadden vorig jaar al Katie Kost. Nou, die hebben dit jaar niet geboekt, maar die had er ook zomaar kunnen staan. En zo, ja, het vult zich heel mooi aan. En het is ook heel divers. Want ik ben heel blij met bijvoorbeeld de 2 metal acts die er staan. Die we ook de vraag hebben gesteld, ga bij ons iets speciaals doen. Wat ook een beetje een hint is naar het verleden. Dat deden bij Freeze natuurlijk ook heel graag. En ik weet dat Terziele, die gaan echt met hele mooie visuals werken. En de andere metalband die gaat ook een heel eigen concept neerzetten. Ja. Dus zo proberen we ook de bands een beetje uit te dagen om op dat festival net even wat meer uit te pakken. Een toffe presentatie. Ik zet er voort maar even bij. Gim met Titus, na week ik nog een uur zitten. Want dan draai ik even muziek van een aantal acts. En dan geef ik er wat dieper op in. Dat kun je maar even omzien. En jaren ik op de radio, maar ook op YouTube. En onder andere als podcast op Apple iTunes en Spotify. Even kwart, wanneer is het en hoe laat begint het? Ja, het staat er vrij goed op, 7 april. Ja, meidje hebben reclame, schaamteloos. Zeker, zal ik doen. Nou ja, ik vind het wel heel belangrijk. Cultuur moet voor iedereen zijn. Dus met alle dure festivals. Wij hebben de prijs zo laag mogelijk gehouden. Voor €3 ben je al binnen. Ja, dat is toch niks? Voor zo'n programma echt serieus nee. De bands die doen solo-shows al voor veel meer. Dus wij hebben er echt op gefocust om dat zo te doen. En het is vrijdagavond volgende week, 7 april, vanaf 7:30 tot diep in de nacht. Wij praten verder Nijweken. Dankjewel. Dan op de radio. Titus in ieder geval van Friesland Pop. Wij gaan terug. Mijn muziek, live muziek van Eddie Mulder.
Eddie Mulder, straks praten we nog even een piepvol met hem. Hij is intussen lekker theater in, mag ik er even bij zitten. En zijn vorige cd, daar had hij dit nummer van die, maar hij is ook alweer met een nieuwe cd doen. Dus er zit nog een mooi verhaal hoor. Dat zit ook gewoon het koor wat hier zit. Let je me even vriend van de show, zo maak ik ze zeker nemen. Vriend van Omroep Friesland, al heel lang. Rolling Home. Ja, corona en een aantal mensen die dus ontvallen binnen hadden verzorgen dat alles even stilstier. Sterker, dat mensen al dachten, komen ze nog wel weer om. Maar ze binnen er. En hoe? Joert, mijn prachtig optreden, kijk je hem nou al voorspellen, mij reiziger. Daar praten we straks ook even een piep van mij. Maar ik ga eerst even naar Sipke van het koor. Hoe is het en hoe is het met koor? Nou, het gaat hartstikke best, denk ik. Ja. Het is steeds beter. We hebben alles opnieuw opzetten met muzikanten. Het hele oude december aan het oefenen geweest. Want er stier natuurlijk neer op papier. En zij hebben het geweldig diend. En we binnen wat we nou binnen. Je moest van 4 komen, hè? We moesten opnieuw beginnen eigenlijk. Ja. Er ben ik nogal wat mensen bij het koor voortvallen, hè? Ja, zeker. Er zijn zeker wat overleden. Waaronder Hans Faber, dus onze muzikaal leider. En toen ging ik nog de tweede muzikaal leider Jaap van der Woude. Die ging weer om naar de Roots. En dan moet je dus opnieuw beginnen. En even nadenken, willen we wel verder en in welke vorm? Ja, zeker. Dus vooral de muzikanten bij elkaar krijgen. De koorleden, die ben er wel. Maar ja, dan. Maar het is lukt. Ja, en dan kom je bij de dirigent uit, Marijke. Hoi. Hoi. Wat is dit voor club? Nou, dit is Van jij als dirigent bedoel ik dan? dit is een club enthousiast zingende kerels. Hartstikke leuk. Kun je wat in de hoorn horen? Nou, volgens mij wel. Ja, steeds beter. Een koor met een verhaal. Hè? Het bestaat al heel lang een enorme traditie. Prachtige ervaring. Ook. Maar ik ook zei, een koor die ik even zwieren had. Corona, alles ziet dus in natuurlijk. Hoe als dirigent, moest het bot oppeppen werden of niet? Ja, het was wel even wennen. Want in het begin dacht ik, wow, wat een stuk lawaai komt eruit uit het koor. Dat is niet te geloven. Ja, volume genoeg. Volume genoeg, ja. Dus daar moest wel een beetje aan werken. En dat was natuurlijk ook een koor met een lange traditie al. En ik sta hier pas 4 maanden. Dus maar ik denk dat wij een heel eind gekomen zijn met elkaar. En het voelt goed. Let ze hun wat sturen, want Jawel, zeker wel. Maar af en toe even een kleine tik op de... een beetje streng werden. Hè? Nou ja, het is een hele oergang, hè? Ja, absoluut een hele oergang. Maar het is ook goed dat Marijke erbij komen is. Ja, meestal zien we festival waai, inderdaad. Een stukje meer harmonie erin brengen, nou, dat begint heel goed te lukken. Nou ja, ik vind het fantastisch dan te binnen. Wat ben je maar even van doel? Wat komt er al hier? Nou, wij zijn nou te jaren dus met Reiziger. Na een nummer, joh, de wereldpremière bij die. Ja. Is dat helemaal nice, Kreun? Dat weet Erik. Ik ga even naar Erik daar. Hoe zit het bij de noemer? Ik heb dat nummer schreeuwen, ja. Ja, dat ik heb denk Tjini Lien al dit nummer een beetje schreeuwen. Oké, het lijkt eigenlijk een beetje op een planken dus. Nou, wij spelen dan wel eens op van die maritieme festivals en zo. En ik dacht, dat is toch wel eens leuk. En ik probeerde eens een keer hoe dat vaak gaat, een traditional te spelen. En dat ging niet zo goed. Maar ik hier die akkoorden, ik denk, ik weet het niet helemaal. Maar die akkoorden die ik toen speelde, toen dacht ik, oh, dat is ik wel leuk. Dus ik wist niet welk nummer het is. Dat de traditional, maar dit nummer is alles gebaseerd op het traditional. En toen dachten we, het is wel mooi om een koor erbij te hebben. En ja, Chanticoor, ja. Dan was ik wel dat het een beetje goed erop stiert en dergelijke. Ik zat je baard, ik door het haast niet te vregen, maar Rolling Home Snits, ik zou zo eens peilen willen of die dat willen. Nou ja, zo geschieden. Huh? En van hier komt het horen. Ja, ik ben zo blij dat ze het willen. Ik heb me voorsteld voor Dijk, prachtig zo'n koor, wat erachter stingen. Ja, hartstikke leuk. Echt hartstikke leuk. De tekst is van uw vorige zangeres, Hetty Zonderland. En ik een onderdeel in die tekst. En de muziek is dus van mijn kant. Prachtig om dat in de studio te hebben. Zit even een agenda, game weer op een paard? Wij gaan over 14 dagen naar Jesthem, in Johanneskerken. Dan staan we weer in dezelfde samenstelling. En dan, met die tent vol. Ja, toch? 1250 kan erin, dus geweldig akoestiek. Net stenen maar erheen. Ja, absoluut. Een geweldige akoestiek daar. We kennen dit kerk al van de 4 hier doen te weer wennen, dus in Jesthem. Dus moet helemaal goed komen daar. En vooral maar Reiziger erbij. Fantastisch, mooi dan te binnen. Ja, we laten hem nog even zien. Misschien dat er even een camera op inzoomen kan. Want er ben ik nog een paar mooie foto's. En eigenlijk een hele mooie poster. En dan kon ik hem gewoon horen. Ze zijn al hier live in Noorderwien.
mountains and the dry, dusty ground. As night is falling, I start recalling the nights in my old town. I see faces in familiar places. I hear the music that we played way back then. My heart rejoices as I hear their voices calling me home again.
Ja, ze binnen er weer helemaal. Te gek om ze weer in de studio te hebben. Houdt even in de gaten staan, dus hoe 2 weken weer gewoon live op te trainen. En in de rest van het jaar heb ik nog een aantal data. Maar zoek even op de site van Rolling Home. Te gek om ze hier met reiziger te hebben. Zo, we het koor hebben we even voortstuurd. Die zit in het café hier. En dan ook de geweldige band Reizigeroer. Ik ga even naar de leden. Jan, Erik, Anne en Bart. Hoe is het? Goed. Ja? Ja. Hij corona wat hoe leeft? Ja, nou, voor mij wie het niet echt leuk. Want de hele boel weer op slot. Ja, de boel, hè? Ja, jongen, weer niks. Helemaal niks. Ja, maar wat muziek maatje. Ja, maar ja, zelfs dat. Daar kwam toch wat. We moesten geduld hebben uiteindelijk. Dan zouden we repeteren en dat kon we net. En, ja. Wat binnen de plannen? Ja, de plan op. Wat wil je hem? Ja, muziekmaatje, dat in de eerste plaats, dat vind ik prachtig mooi. En natuurlijk wat optreden proberen te gaan in. Ja. Maar wat naar je noemers bezig of naar je repertoire? Ja, Bab denkt elke week weer naar noemen. Ja, hè? Ja. Oh, dan ben je van die mailtjes, dus denk je, oh, dan has hem, hè? Ja. Nee, dat krijgen we direct van de neus op een repetitie, jong. Ja, wees. Nou. Ja. Ik ga even naar die mevrouw, Anne. Wist u al zo'n volkszangeres of net? Nou, ik zit hiervoor in een vrouwengroep. Dus daar doen wij voornamelijk country en ik wil folk. Okay. Dus op zich wie ik daar al wel wat mee dwanen, maar nou is het toch echt wel... dit is volk en nog eens volk. Hè? Ja. En te gek bij Rolling Home, een groot koor. Ja, mooi. Ja. Dus ik werd heel oors, een hele mooie oorvulling. Wist het dus al een beetje wend, maar was het technisch nog wel heel oors uitvieren als zangeres? Of? Ja, absoluut. Even wennen dus. Ja, want ik ben nou de jongeres. Ja. Dus ik moet nou, frontvrouw. Ja, precies. Ja, dus dat is wel even wennen. Ja. Mooi dat is de best, mooi de gym er binnen in ieder geval. Wij hier nog even op Terror noemen wat je bij Rolling Home dwaan hebt. Schroefst toe vaak nummers? Ik schreef wel eens een nummer, ja. Bart die schreef in het begin van Ruizer een soort nummers. En ik schreef steeds meer. Ik ken nog een orenband, misschien eerst hier Ruizer. Schreef ik wat nummers voor. Dus ik ben altijd wel wat dwanen met mooi schreeuwen, ja. Te gek om ze hier in de studio te hebben. Dit is live in Noorderwien, Reiziger. Several years ago, seems I could move much faster, falling down life's path alone. I was searching for some answers, and I didn't want to climb. So I started down the mountain, but no answers did I find. I couldn't say, I do not know. Could you point which way to go? I am lost, I'm a victim, I'm a sinner, I'm a soul. I'm a poor wayfaring stranger, I have nothing left to lose. I have fallen down the mountain, wretched and righteous, flesh to food. Sadness flows like water down a lonely mountainside. Who would walk beside a sinner who has bubbles in his pride? People say they do not know when they know they've done the same. Who would take the repercussions when the bottle is to blame? I couldn't say, I do not know. Could you point which way to go? I am lost, I'm a victim, I'm a sinner, I'm a soul. I'm a poor wayfaring stranger, I have nothing left to lose. I have fallen down the mountain, wretched and righteous, flesh to food. I'm winding down a river, I'll ride the silver road, down the path of least resistance, chasing whippoorwills and woe. And I'll miss the time I'll linger in the clouds up in the sky. But I'll never climb a mountain, for those days have passed me by. Couldn't say, I do not know. Could you point which way to go? I am lost, I'm a victim, I'm a sinner, I'm a soul. I'm a poor wayfaring stranger,
strieten, plaatsjes van fammen, mooi lange heren. Haar oerbebber aan nog in dichters wat jurken, mooi kanten randjes, zo wit als de sneeuw. De deur in een squallen, bitte zo van inkt, op stekker brengt weer een bocht in de nacht. Dwaalde terug de draaide, op de bleek spultjes dwang, haar eerste vreun en een knipping van hem. In felle kleuren verandert de loop, zijn zakt waaiend, ze nipt er een stof. Zo gaat dreamen, zo gaat denken. Zij, la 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 la, zij weet het nog goed. Echte, pure folkmuziek. En dat gewoon uit Friesland wij. Reiziger. Leuk, ja, hoe ze zich ontwikkelen. En helemaal te gek dat ze mij Rolling Home. Dus ja, een mooi muzikaal avontuur. Ongegaan binnen. En dan kijk ik ze van de gast die wij jeder in het programma. Ik al even zien haar mijn live noemer. Lucette van den Berg. Ze jongt al heel lang. Heel erg goed. Maar ik zeg ze jou de les. Een bijzondere dame. Maar daar kun je hem in kwart mee een parteer van een oeren volle meroeëren. Ze doet ook nog theaterwerk. Onder andere bij Kibbutz op de Klaai had ze een rol. Maar deze waarsomstandigheden best pittig, Lucette. Oer avontuursprutsen, want doe hast voor het eerst een Nederlandstalige cd maken. Ja, dat is inderdaad een heel avontuur. En het heeft ook een tijdje geduurd voordat het avontuur naar buiten mocht. Wat weer de aanleiding? Nou, het is in 2006, zo oud ben ik al. 2006 heeft een tekstschrijver, Bas Smallebroek, voor mij Nederlandstalige teksten geschreven. Over mij en over mijn leven. Omdat hij gewoon heel nieuwsgierig was hoe ik nou toch zou klinken in het Nederlands. Want hij kende me alleen maar van het Jiddisch. En hij zei, ja, je zingt zo poëtisch. Ik zou het wel heel graag eens een keertje willen horen, maar dan voor mij verstaanbaar. Dus mag ik voor jou teksten schrijven? En ja, van het een kwam het ander. Peter Schön heeft er waanzinnige mooie kunstwerkjes van gemaakt aan muziek. En ieder liedje heeft weer een eigen kleurtje en een eigen smaakje. En nou, het heeft een hele tijd op de planken gelegen. En nadat tekstschrijver Bas Smallebroek al een tijd geleden is overleden, op 43-jarige leeftijd. Wat dan een klapwest had. Ja, dat was heftig. Ja, je verwacht het niet als iemand jong is, want hij was jong. En in 2020, omwille van het, zeg maar, de liedjes nog eens een keertje te zingen in coronatijd voor 30 man publiek, hebben we met een aantal mensen zijn muziek zeg maar, op de planken gezet, weer zijn teksten ook. En toen kwam ik Peter Schön weer tegen, helemaal vanuit Portugal, want daar woont hij nu. En toen had ze iets van, ja, maar nou moeten die liedjes een keertje uitkomen. En zeker toen in begin 2021 Charlie Angenat overleed. Ja, de bassist, hè? Prachtige bassist, echt waanzinnig, speelt echt waanzinnig op deze opname. Toen hadden ze iets van, ja, maar nou moeten we echt als eerbetoon naar al die mensen die hebben meegewerkt, maar ook die er niet meer zijn, als een soort klein testamentje het neer gaan zetten. Nou praat wel Nederlands, maar de jongens heel pro in Jiddisch. Die stappen op een gegeven moment neer. Dit is toch weer een beetje uit die comfortzone? Behoorlijk. Toch wel? Ja. Ja, niet een beetje, behoorlijk. Het is wel zo, ik zeg altijd, geef me een lied wat ik voel. En dat heeft Peter Schön heel mooi gedaan. Ik voel het echt. En de teksten van Bas zijn niet altijd meteen in één gat te vangen. Dus dat vind ik ook altijd wel weer spannend. Dat het niet, ik hou van jou, ik blijf je trouw teksten zijn. Niks ten nadele daarvan, maar dit is iets diepzinniger. Ja, en ik ga dat met een 6-koppige band doen. Jongen, echt. En Leeuwarden is een van de gelukkige steden waar ik het ga doen. 28 april. 28 april. En het is een van de 3 keren dat we dit gaan doen. En daarna nooit meer. Dus je moet het echt wel komen luisteren. Net stenen, maar hinder. Nog even kwart. Kibbutz op de Klaai, daar had ik een rol in. Oh, ja. Heftig stuk, hè? Heftig verhaal. Nou ja, ik ben wel wat gewend. Ik heb de Joodse bruiloft gedaan. Maar ik speel een scène bijna helemaal in mijn eentje. Samen met Moritz die door alle scènes heen loopt.
Maar ik weet nog wel dat Job de Rode, de regisseur, tegen me zei... het is een half A4'tje met tekst, maar ik heb ongeveer 21, 22 minuten in mijn eentje te vullen. En met heel veel gesproken tekst. Maar, andere kant, ik mag een hele mooie, sterke, warme vrouw spelen. En ook dat is een eerbetoon aan haar. Dus dat is wel heel mooi. Ze is hier in de studio. Ze had al even zomer, ze doet het nog een keer. En dat had dus alles te kijken met het album Kreukelzone. Ik zit er maar even bij. Van Satijn. Prachtig album trouwens. Hij is ik online bol te zien. Dit is live in Noorderwien. Lucette van den Berg. Je bent te veel vergeten, verlies de helft gewoon op straat. Wissel trouw voor beloften die je in de postbus achterlaat. Je kent kasten vol woorden, je hebt er zelf toch zeker 10. Moet je alles beschrijven en kun je zelf niet zien. Droom iets anders dan pijn. Droom iets anders dan leegte. Droom weemoed en wijn. Kreukelzone van satijn. Voor de komende minuten. Ik was te lang je ogen, geleidehond van 40 jaar. Ik liep met je langs de trollen elke dag dezelfde straat. Ik kan je goed vergeten, ik weet wel je geur, maar niet je naam. Ik liet je achter op de kruising, ben zonder jou naar huis gegaan. Droom iets anders dan pijn. Droom iets anders dan leegte. Droom weemoed en wijn. Kreukelzone van satijn. Voor de komende minuten.
breng vandaag geen tekst. Ik was nooit meer dan je ogen. Ik loop alleen maar langs. Nee, je geur heeft nooit bedrogen. Nee, ik breng vandaag geen tekst. Ik loop alleen maar langs. Moet ik dan alles beschrijven? En kun je zelf niet zien? Droom iets anders dan de pijn. Droom iets anders dan liefde. Droom wij moeten weg. Kreukelsone van zachtheid. Voor de komende minuten. 28 april, zet het alvast in de agenda. Dan zal dus Lucette van den Berg in de Koepeltjerke hier in Ljouwert, Friesland, dus optreden in verband met dat prachtige album, Nederlandstalige album dus, dat ze uitgebracht had. Goed, een ijskierig verhaal dus van een geweldige zangeres. Een ijskierig verhaal is ik een man die het helaas niet meer onder ons is. Hak het toe John Wright. Ik heb hem gelukkig een keer in de studio gehad, destijds, deze Engelsman. Engelse volkszanger, mag ik bij zeggen. Maar hij krijgt een eerbetoon. En voor hem moet je de agenda er nog even bij horen, maar dan komen we in oktober uit, Dave Tierney. Want toen hast de man heel goed kennen. Er komt een uit Snits en er komt een memorial concert. Mag ik het zo een beetje zeggen? We hebben het nu Remembering John Wright genoemd. Omdat de twee eerste bandleden van hem die komen over vanuit Engeland. En ze doen een aantal optredens. En ze hebben gezegd, we willen de tijden rememberen wat we hebben besteden met John Wright in het buitenland op tournee, maar zeker vrij veel wat ze hebben gedaan in Nederland. Onder andere willen ze de show wat ze hebben gedaan samen met Rolling Home, Going Celtic. Daar hebben we toen 19 optredens gedaan en er waren 19 optredens uitverkocht. En ze hebben gezegd, dat moeten we wel herhalen. Dit moet ook goed lopen en eerlijk gezegd, de voorverkoop is begonnen en het loopt hartstikke goed. En de jongens zeggen, we vinden het fantastisch om dit te herhalen en de mensen weer een taste of John Wright te geven. En daardoor komt John Wright, zijn vrouw, zijn dochter, de familie, die komen speciaal over voor de concert in Sneek. Wauw. Ja. Wow. Schets even voor de mensen die John Wright net kennen. Nou, gast naar hier in Friesland, want we hadden al je meekregen, maar toch. Schets even, waar wie John Wright en waarom wie die zo goed? John Wright was een man, hij stuurde mij een cassette. Hij had 2 of 3 nummers opgenomen en ik heb het geluisterd. En ik dacht, dit man heeft zo een mooie stem, hier moet ik iets mee doen. Toen heb ik contact opgenomen met John. En binnen de kortst mogelijke tijd had ik een korte tournee voor John georganiseerd. Hij is hier gekomen. Hij heeft, ik geloof, 6 concerten gedaan. Nou, vrij rustig. Maar ik kreeg gelijk vragen van mensen om te vragen of John terug kon komen. Nou, binnen een half jaar nog een tournee. Nou, dat was wat groter en bijna allemaal uitverkocht. En in een periode van 5 jaar heb ik John opgebouwd, zodat hij 2 keer per jaar naar Nederland kwam. En elke concert was uitverkocht. Het maakte niks uit of het Sneek of Zevenum was, Rotterdam of Groningen, uitverkocht. Wat maakt hem zo bijzonder? John had zo een fantastische stem. En John had iets speciaals. Hij kon communiceren met zijn publiek. Hij zong naar Willem toe,
of naar George toe of naar de dames toe. Hij maakte de juiste keuzes tijdens zijn optredens. En iedereen vond het fantastisch. De voorverkoop is vorige week maandag begonnen. En de eerste 2 rijen stoelen waren binnen een halve dag uitverkocht. Het loopt hartstikke goed. Hoe groot was hij in Engeland? In de UK, is me? Wat zei je? Hoe groot was hij in de UK? In de UK. In Schotland vrij groot. Maar de rest, hij kreeg niet heel veel vragen. Hij deed een aantal festivals, maar niet meer. Mensen zagen hem vanaf zijn begin. Kijk, John is begonnen als soldaat. Hij stond voor Buckingham Palace. Hij was in de Horse Guards en hij zat op een paard. Dat heeft hij jarenlang gedaan, maar door ziekte is hij gestopt. En op een gegeven moment werd hij schaapherder in Borders van Schotland. Maar ja, dat was niet druk genoeg voor John. Hij wou wat anders doen. Toen ging hij zingen. Dat heeft hem in het leven gehouden. Hij ging steeds door en door en door met het zingen, omdat hij vond het steeds mooier. Hij werd groter en de mensen vonden hem ook steeds mooier en mooier en mooier. Wat hij ging opnemen, zijn leven was op dat moment nieuwe nummers zoeken, mooie nummers zoeken. Ze moeten speciaal zijn. Ook dingen zoals met het koor, met Rolling Home. Hij heeft gezegd, ja, ik vind het fantastisch om die speciale nummers met hun te doen. En als je op een podium staat en je hebt zo'n koor achter je, die komen zo naar voren in die shows. Nou, echt, hij zei, dat is zo'n mooi gevoel van mij. Die verhaal van Friso Mutens, ja. Ja, Caledonië, prachtig. Hè? Ja. Wist jij dat het hier is begonnen? Met een interview met Geert van Toen. Geert Toen, ja. En wij hadden Friso Mutens opgenomen. Toen had Geert mij gevraagd, hij zei, zou je dit nummer willen zingen in Tialf? Ik zei, ja, tuurlijk. Hij zei, dan rekenen we dat wel. Hij zei, Anna Oosterhaven zit hier, we vragen hem om de leiding te nemen en we doen het wel. Nou, ik dacht, ja, dat zal wel. Maar binnen de kortst mogelijke tijd was het allemaal afgesproken. Niks afgesproken met John Wright. Maar toevallig op de dag dat ik zou naar Tialf toe voor de opnames, John Wright komt bij me langs. Hij was onderweg naar Den Oever voor een optreden. Hij zei, wat doe je vandaag? Nou, ik zei, ik moet naar Tialf, moet opnames maken. Oh, leuk, en dan kom ik mee. En op dat moment hebben we afgesproken, jij gaat op het podium in Tialf en jij gaat zingen. En John Wright heeft de kar getrokken voor hemzelf, maar ook samen met Rolling Home. Zo is dat zo groot geworden. Zo bijzonder, zo'n nummer. Het wordt een grote hit. Mooi verhaal. Oktober wordt die eerd. Het kaartverkeer is no los in ieder geval. En wij gaan er in de rin van de tijd. Ik denk in oktober krijg ervoor nog wijdweidig op praten. Want ik wil nog een hele mooie radio en podcast special met die opnemen. Dave Oer, het hele verhaal van John Wright. Vaarverkeer is los. Dave, succes. En die 2 jongens, Joe Wright en Joe Topping, die komen hier van de voren voor de middag in de show. En wij gaan hier Rolling Home al, want ja, die gaat John Wright natuurlijk behoorlijk grut maken. Dit is live in de studio. Binnen jest warm in november, binnen stoere boerenvaart, binnen vogels in de maitiet, binnen zinnen in de mond, binnen wegen op een maren, binnen heerbult op het land, binnen Bilke, binnen Woordpiek, ik kom uit Friesland. Ik kom uit een dreamtijd, uit een wiet en somber land. Binnen ik kom van Verliezen, ik ben de vlotte in de groen. Wie een strijders in de wegen,
het wetter en de dip. Ik beligde de kroeg mee, ik kom uit Friesland. Wij ben hier, maar misschien allen van het land van Grijden, Klei en Zies. Wij hebben dream en jongen mij iets meer. Ik ben doodwist, wij ben de Friesen. Het wie een grutte, grauwe kerel, met de namen Grutte Pier. Het vermatjen van zijn vrouw en man, maken hem zakot als is. Boter, bree en grien het zies, het wie een vraag onelse wien. En wat dat dan het sissego, die jong al gauw belies. Dat de dikke land omklammert, liek hem met een eerma ben. Dat de wilde zee aan vlammet, op een hap uit Friesels her. Dat het ere klinkt en davert, hoe ze trouwens hier woont. Het beste land van hier, dat is us Fries gegroen. Wij ben hier, maar wij zien allen van het land van Grijden, Klei en Zies. Wij hebben dream en jongen mij hier stil. Ik ben doodwist, wij ben de Friesen. Binnen Jestwaar, in november, binnen stoere boerenvaar, binnen vogels in een maitiet, binnen zinnen in de mond, binnen weren op een manen, binnen eerbeeld op een land, binnen wilke, binnen Wadbeek, ik kom uit Friesland. Wij ben hier, maar wij zien allen van het land van Grijden, Klei en Zies. Wij hebben dream en jongen mij hier stil. Ik ben doodwist, wij ben de Friesen. Wij ben hier, maar wij zien allen van het land van Grijden, Klei en Zies. Wij hebben dream en jongen mij hier stil. Ik ben doodwist, wij ben de Friesen. Ik ben doodwist, wij ben de Friesen. Als ik in een maaitijd weg de blauwe lucht en sjocht, dan steen ik op mijn volle nacht en ging in de vlucht van terug. Mijn koers rent naar de haventag, wordt mijn schip verboen. Ze wachten al zo lang op mij, de zee had mij weer voen. Mijn tranen voelen vaakje in het water ben ze waai. Het jouwt net hoe stief je lust, want de zee verjouwt de dij. Ik zocht net naar een eiland, om als ik sloot je in het hield. De haven leidt via
De zee stiet heeg, de golven slaan, een striem van zwier geweld. Ze dacht mij uit en waak het weer, ik ben zo op haar stel. Mijn tranen voelen vaak hier in het wetter ben ze waai. Het jouwt net hoe die vlinders, want de zee verjouwt de kei. Ik zocht net naar je eiland als ik zwalk je in het wierd. De haven luidt weer van mij af en ik douche je op mijn wierd. Sta de hoorn verdwijnt te braad, vier van het lawaai. De wind die doestert in het zeil en blaast mij maar zich mooi. Mijn tranen voelen vaak hier in het wetter ben ze waai. Het jouwt net hoe die vlinders, want de zee verjouwt de dij. Ik zocht net naar je eiland als ik zwalk in het wierd. De haven luidt vier van mij af, ik douche je op mijn wierd. Mooi om ze weer eens in de studio hier rond te treffen. Al die mensen van Rolling Home. Ze had dreig gewoon, corona, ooromstandigheden hadden we wel even meekregen. En ja, dan geeft mijn muziek had toch wel even niet. Zeker dat ze ook nog een mooie combinatie met Reiziger. Ook nog fantastische muzikanten. Ik ben blij dat het al je weer los is. Kijk, ik zie ze van een muzikant, je naast me. In ieder geval kwamen die mij zijn laatste cd, net zijn al de laatste jaar, uit. Signature, daar had wel even een nummer van Jet. Dat had hij hier live spelen. En ik ga dan als ik naar je werk voor u spelen, Eddie Mulder. Maar eerst maar even naar die cd. Want die, ja, ongeveer een jaar geleden had hij released. Ja, dat klopt wel aardig. Ja. Dat wie ongeveer een jaar waarom zo'n beetje, ja. Even het verhaal van die plaat. Want ben je daar lang mee bezig geweest? Ik ongeveer een jaar. Op dit moment ik zit nog steeds in een soort met flow waarin de stukken nog steeds behoorlijk snel komen. De aankleding, de meesten die het mij werken, het gaat al heel erg soepel nog steeds. Dus in dat verband ben ik weer mijn nice day aan de gang. Mijn jongen daarnaast. Het gaat snel al jaren, hè? Het gaat al je snel, maar ik denk altijd maar met die goed gebruiken. En dat is mijn hele filosofie eigenlijk een beetje. Ik denk dus is nog steeds elke dag met de gitaar op scoren. Nou, nee, dat heb ik het daar. Nee? Nee, ik heb een stok achter het door nodig. Zo, dus ik kan nou jaren, dus ik heb een verschrikkelijk goed geoefend. Signature, hoe zien de reacties uit aan? De recensies? Nou, hele goede recensies gewoon. Ik heb net volle zicht op de exacte verkopen, want dat is tegenwoordig zowel op cd als online. Dus dat komt al je letterpost. Maar de recensies zijn wel erg goed uit binnen- en buitenland. Ja. Dus zij slijmen echt een plaat, als ik mijn meesten gearwerken. Dat denk je maar tro? Maar sommige wel. Win ik een wie er bijvoorbeeld net beschikbaar. Colin Bass van Camel, die is op tour met My Camel. Maar die tour is dus helaas oud zijn vanwege problemen van Annie Letterman. Maar ik heb wel orenmeesters gevonden die bij mij werken. Onder andere Terje Kreek uit Noorwegen van de groep Adventure. En Acton Scherpenzeel doet bij mij. En natuurlijk een hele hoop mensen al om me heen. Hè. Ik gerenommeerde muzikanten. Ja. Scherpenzeel van Kajak, hè? Die is van Kajak, ja. Een waaroos? Theater? Ja. Ik ben gelukkig vregen terug JM Theaterwerk van Jan Arends en Marijke Geertsma. Om mij te werken aan hun nieuwe theaterproductie. En dat je het Verste Groen. Dat gaat aanstaan van nou ongeveer oktober. Gaat dat in de theaters hier in Friesland. En de multifunctionele centra. Neem het ooit maar op. Gaat spelen, overal. We zitten op dit moment al wat aan het repeteren. De voorbereidingen zijn er al.
Het leek het heel goed te gaan. En ja, daar heb ik een Hulburg nog aan, omdat het een totale nieuwe tak van sport voor mij is. Gist spelen of acteren of gist spelen op de gitaar? Nou, in mijn geval is dat altijd een meisje bij. Ik acteer op de gitaar. Nee, ik speel de gitaar in het stuk en sluit eigenlijk aan bij de scènes die erin zitten. En dat wordt eigenlijk heel mooi eigenlijk begeleid door Brunkuit, dat is de regisseur. Dus daar hebben we heel bot met de meisje. Dus de meisje Fjouwen eigenlijk zetten we dit op dit moment heel erg deel. Wanneer de première? Dat zal in oktober wezen. En er komen natuurlijk allerhande data vrij. De PR, dat komt al nog op gang. Het is op dit moment al in ontwikkeling. Verste groen, ik zet het al vast in de agenda. Theater in, dus bij Eddie Mulder, geweldig. Dan maar even naar je werk. Je staat een naaiwerk spelen. Hoe is daar de planning van als Sjors het wel? Ben je nog in de screwfase? Nou nee, de screwfase hebben we wel gehad. We zijn eigenlijk op dit moment echt aan het invullen, het opnemen en alles bij vormjouwen. De vormjouwer uit Polen, die is al druk met de gang voor het hele layout. Wat is dat een titel? Ja, To the Center is eigenlijk de titel. En ik denk dat dat de uiteindelijke titel wordt. Het is wel een van de stukken die erop staat. Het stuk wat ik dus bij Aasten gaan spelen, Muse, heet dat. En daar wordt op dit moment nog aan werk door Ton Scherpers. Straks is we gaan het live hier in Noorderwien met Eddie Mulder. Eddie Mulder, wat een muzikant. Zijn laatste cd's alweer van een Iervelien, dus met druk dwaande met nij werk. En als het Safir is, dan hoor ik hem graag uit. Een van de beste gitaristen van, nou ik denk wat het is Nederland eigenlijk. En dus ook het theater in. Jesse man, die heb ik al even eerder zien in het programma. Hij komt van origine uit Amerika. Maar je hem eigenlijk qua muziek in Ierland plaatsen kennen. Het is een hele Ier en een hele Italiaan. It's Chris Murphy. He's on tour. And you're a great musician. Welcome to the show. How are you doing?
Fantastic. Having a good time? I love Holland, having a great time. Yes. Love the Dutch. Okay. How long do you play the violin? How did it start? I started in college and New York City, wasn't it? well, I went to school in Boston, but when I graduated from college, my parents cut me off. They said, "You're on your own." So I picked up the violin. I started fiddling for my life. Okay. and yeah, your music career, where did that start? Also in Boston? Yes, I right away figured out how to make a living. And I have always made a living with music. I've never had another job. And I play a lot of different styles of music, so I can play lots of different places. But I love, to me, the magic is playing in front of people. You know, a live performance. Where did you grow up in New York? I grew up in the suburbs, right outside in the Hudson Valley, where there's a lot of different kinds of people: Italian, Irish, Jewish, Middle Eastern, Caribbean. So a very rich culture. You play now solo, but you also played with a lot of other people. But what do you prefer, the solo gigs or solo? Yes, people are complicated. Alone. Also, it's very challenging. It's very tricky to. I've always had a band. I have a great band in Los Angeles, but this is very special. One person alone to try and tell a story and be interesting, and I really love it. And it's very affordable. Most of the time you're in America playing there, but once in a while you go to Europe, England, Holland. A lot. I've been going a lot. I've been very lucky. This is my 4th time in Holland. Okay. I'm going to England, and I'll come back in October and go to Germany. And I went to Italy, and I'm hoping to go to Japan. Okay. Oh, that's nice. You're just releasing a new EP, Two Rivers Crossing. Yes. What's the story of that album, of EP? I love making music, recording. I can't stop myself from recording, so every couple of months there's a new batch of songs. This one is just solo, kind of this music. My previous album was a big elaborate rock album with lots of players, but this is just me alone with the violin, a microphone, and my songs, and I'm very proud of it. I have heard that if you listen to the album enough, it will lower your cholesterol. It's good for your health. Good for your health. And good for my health if you buy it. Oh, I agree with that. Well, buy his album. Koop je zijn album, het EP is uitstippeld op de streamingsdiensten trouwens. Dit is hem live in Noorderwind. Chris Murphy.